Yo mensen, fijn dat jullie weer kijken naar Dennis Wees en Dutch Point HD. Vandaag doen wij samen een dual commentary, even voor de mensen van mijn kanaal. Normaal gesproken zou ik geen dual commentaries met mensen doen, want ja, ik weet niet, ik voel me daar niet zo goed bij. Maar ik heb al een jaar geleden verteld aan Jurgen, of ja, zeg ik goed volgens mij. Ja, Jurgen. In ieder geval, ja, ik had hem beloofd een dual commentary met hem te doen een jaar geleden. En het kwam er telkens maar niet van, dus vandaag doen wij een dual commentary. En ja, stel jij je maar even voor mijn kanaal. Nou, ik ben Jurgen, ik ben 15 jaar oud en ik kom uit Eindhoven en ik maak ook YouTube-video's van Minecraft, Call of Duty en nog van alles en nog wat. En ja, vandaag doe ik dus een duel met Dennis Wees en ja, Dennis, stel jij me dan maar even voor mijn kijkers. Ja, ik ben dus Dennis Wees, ik ben ook een Call of Duty commentator, dat is eigenlijk het enige spel wat ik behandel, misschien later wel wat meer. En het meeste wat ik doe is achteraf commentaries, dus het ligt er maar net aan of je daarvan houdt. En ja, dat is eigenlijk wel het meest belangrijke om daarover te vertellen. Vandaag gaan wij het over een onderwerpje hebben wat op dit moment best wel speelt. En ja, vandaag gaan we het hebben over dat er zonder respect geen YouTube is. En Jurgen, jij mag wel even wat vertellen daarover. Nou, eerst wil ik trouwens nog even zeggen, want ik denk als je de video nou op één kanaal kijkt, bijvoorbeeld je kijkt hem bij Dennis, ik denk dat de meesten bij Dennis kijken. We doen dus ook, zeg maar, omdat we hebben elkaar beide dus zeg maar even geïntroduceerd. De video wordt dus op beide kanalen geüpload, dus dan kun jij natuurlijk op beide kanalen zie je een andere gameplay. En dan weet je dat even, want anders denk je misschien, what the fuck, hoezo introduceren jullie? Ja, ja. Twee, weet je wel. En ja, links staan gewoon in de beschrijving. Ja, komt helemaal goed dat. Ja. Maar goed. Maar, ja. Zonder respect dus geen YouTube. Uh-huh. Zoals ik net al zei, het heeft dus te maken met de situatie die zich nu voordoet. Voor de rest ga ik daar niks meer over vertellen. Maar wij als YouTube-kanalen, eigenlijk spreek voor alle YouTube-kanalen, hebben natuurlijk ook last van af en toe wat haat en ook gewoon haat zonder respect. En jij mag eigenlijk wel je verhaal doen, want wij hebben eigenlijk een beetje al wat verteld tegen elkaar. Van, nou, we hebben gewoon even wat gediscussieerd over een paar dingen. En ja, jij vertelde mij wat en ik denk dat het hier wel mee te maken heeft. Dus zou jij dat even willen vertellen? Ja, dat komt helemaal goed. Nou kijk, wat ik in ieder geval op mijn kanaal heb ik dus, zeg maar, ik weet ik voor hoeveel video's ik per week, in per week ongeveer denk ik zo'n 5. En dan dat zeg maar in een maand en dan zeg maar per maand, sowieso ongeveer één keer in één maand, dan krijg ik gewoon een reactie van iemand. Dat maakt niet uit of het op een nieuwe of een oude video is. En die reactie, die is dan zeg maar echt, dat is echt het toppunt van haten, zeg maar. Dat is echt gewoon niet normaal dan normale feedback natuurlijk. En dan moet je denken dus aan het, ja, het K-woord met je bent lelijk, weet ik veel wat, slechte commentary. En dan nog allemaal andere scheldwoorden, zeg maar. En natuurlijk, je krijgt wel eens een keertje een normale haatreactie. Bijvoorbeeld van een saaie commentary. Het ligt eraan of je dat haat noemt. In ieder geval kutstem bijvoorbeeld. Nou, het gaat soms, meestal heb ik dan dus één keer in een maand dat het echt over het, ja, wat normaal is. En over het limiet. Ja, dat bijvoorbeeld. En ja, Dennis had mij ook verteld dat hij dat ongeveer ook wel één keer per maand heeft. Ik weet... Ja, klopt zeker. Ja. Ja, nou ja, kijk, zeg maar, de meeste mensen weten wel dat ik een paar video's gedaan heb bij Jan. En ja, ik heb dus een beetje een rare stem, of in ieder geval mensen vinden het raar dat mijn leeftijd niet echt helemaal bij mijn stem klopt. Ik ben 19 en ik heb een paar ziektes, voor de mensen van jouw kanaal die dat niet weten. Mm-hmm. Dus ik had toen een paar video's gedaan met hem. En er waren gewoon een paar rare mensen bij die gewoon niet nadenken over wat je typt onder een video. Of in ieder geval in de reacties. En het maakt ze ook allemaal niet uit of je er iemand mee kwetst. Maar bij mij kwamen daar ook gewoon rare dingen uit. Gewoon van, ja, je klinkt als een meisje of je bent een wijf of whatever er allemaal uitkwam. En dat heb ik gelukkig niet helemaal meer op mijn eigen kanaal gehad. Behalve laatste week. Daar ga ik zelf ook nog een video over maken. Maar dat maakt allemaal nog niet uit. Uh-huh. Dat was een jochie. Ik weet niet wat de fuck zijn probleem was. Maar er was een jochie die op 9 video's. 9 verschillende video's had gereageerd. Dat ik een autist was. Maar kijk, ik kan tegen kritiek. Als mensen kritiek hebben op mijn video's. Omdat ik iets niet goed heb gedaan. Of iets doms heb gedaan. Dan ga ik altijd reageren met, oh, kan ik dit of dit beter doen? Maar op zo'n comment kan je toch niet reageren van, moet ik dan geen autist meer zijn? Of zo? Weet je, dat soort rare dingen. En
dan denk ik toch altijd bij mezelf van, waarom kunnen jullie nooit, of nou ja, jullie niet, maar waarom kunnen dat soort mensen nooit eens nadenken voordat ze iets doen? En waarom kunnen ze gewoon niet respect hebben voor iemand die moeite doet om een video te maken voor jullie? Toch? Ja. Ja, en wat wij natuurlijk, ik heb natuurlijk met Dennis al gepraat, of wij hebben dan al gepraat, hè, voor de commentary. En toen zei ik ook tegen Dennis van, ja kijk, bijvoorbeeld iemand heeft een hele grote, weet ik veel, misschien een puist of zo op zijn hoofd. En ja, die jongen die weet dat zelf ook wel. Of die heeft misschien een groot litteken of zo. En dan gaan mensen in de reactie zeggen van, hé man, wat heb jij daar nou weer op je hoofd? Is dat een AIDS-vlek of wat dan ook, weet je wel. Ja. En ja, die jongen die weet het zelf ook wel. En die heeft misschien op school al genoeg problemen daarmee. Die wordt misschien al daardoor al heel veel uitgescholden. En die heeft misschien YouTube gewoon als, zeg maar, ja, toch een soort van ontspanning of zo, weet je wel. Ja, nou, die ja, gewoon ja. Even... af kan scheiden van wat hij allemaal, weet ik veel, wat in zijn eigen buurt heeft en zo. Ja. En ja, dat is dan ook natuurlijk echt gewoon kut voor hem. Dit was maar een voorbeeld, maar er zullen genoeg van die dingen zijn waar jij nou van denkt, oh ja, dat is misschien die jongen, of misschien dit, of misschien heeft hij wel iets op zijn been, weet ik veel wat, weet je. Ja. Maar... Ja, ik weet niet. Het gaat er meestal gewoon om dat ze het expres doen. Mensen die gewoon expres een comment neerzetten... waarvan ze weten van... oh, hij weet dat hij het gaat lezen... en dan krijgt hij lekker een kutgevoel of zo. Dat soort mensen, ik kan me daar echt mateloos aan irriteren. Gelukkig, ik weet niet of jij dat überhaupt nog heel veel op je kanaal hebt... maar ik heb dat op het moment heel weinig. Maar af en toe dus, zoals je net zei... komt er dus een raar idioot iemand aan die dat soort dingen gaat lullen. Aha. Maar... ja, wat wij gewoon willen zeggen is van, haat niet op elkaar. Ook al vind je de video niet leuk, probeer dan opbouwende kritiek te geven. Gewoon dingen waar wij dingen aan kunnen veranderen. Of gewoon waar we iets aan hebben in ieder geval. Probeer dat soort dingen in die reacties te zeggen. Oh. En ja, weet je, dat is het enige wat je kan doen. Want als je gewoon een commentator niet leuk vindt, ga er dan niet naar kijken. Ga dan lekker iets anders kijken wat je wel leuk vindt. Maar wij hebben niks aan comment als KK-mogol of autist of whatever. Ja, klopt. Maar ja, dat zijn ook meestal... de mensen die dat doen, dat zijn gewoon echt... die, ja, ik weet niet, dat zijn echt dan haters. Echt gewoon haters, weet je wel? Ja. Die, ja, dat kun je verder niet echt iets aan veranderen. Nee, dat maar ja. Gewoon... dit is gewoon een tip voor jullie allemaal die dat doen. Ik weet dat er heel veel mensen dat niet doen. Maar het is gewoon een tip voor iedereen die zo idioot denkt. Dat is echt het enige wat ik kan zeggen. Denk ja. Vooral na over wat je typt in een comment. Want echt... alles wat een commentator leest in de reacties, dat kan die heel persoonlijk opnemen. En kan gewoon ja, schadelijk zijn, gewoon voor je persoonlijkheid. Gewoon dat mensen het heel vervelend opvatten. Dus dat is een beetje onze message, denk ik, voor ja, iedereen en alles. Denk dat ik. Is ook natuurlijk als jij een video van... bijvoorbeeld van iemand die... ja, dat is misschien best kut als ik dat zo zeg. Maar bijvoorbeeld iemand zijn opa of zo is overleden. En dan maakt hij een video over. En jij zegt dan in die video, nice fit. Ja, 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 ja. Dat is dan ook neer. Dan, ja, natuurlijk, soms zeg je het omdat je hebt de hele video afgekeken. En je zegt gewoon, wil toch een reactie achterlaten. Dat doe ik heel vaak. Ja. Je zegt gewoon, leuke fit. En dan heb ik de video wel afgekeken. En sommige mensen die doen het gewoon, leuke fit. En die gaan weg, weet je wel? Ja, ja. Ja. Maar je hebt dus ook heel veel van dat soort dingen. Die denken dan, mensen, die denken dan niet na voordat ze iets neerzetten. En ja, meestal komt dan wel al een hele waslijst aan andere reacties van... hey, what the fuck, was dit nou een nice fit? Ja, ja. Vraagteken of zo, weet je wel. Ja. En dan wordt er meestal ook wel weer heel veel gescholden en van alles en nog wat natuurlijk. Ja. Maar het is gewoon, je moet nadenken. Dat hebben ja. We 3 keer gezegd, denk ik, in deze commentary. Maar denk na voordat je iets typt in de comments. Echt. Klopt. Want iedereen, heel het internet staat helemaal vol met bullshit. Iedereen kan typen wat hij wil. Helaas, we kunnen natuurlijk wel blokken. Maar ja, dan heb je het wel gelezen. Maar denk gewoon na. Dat is echt het enige wat we met deze commentary willen zeggen. En ik wil natuurlijk jou heel erg bedanken dat je mee hebt gedaan aan deze commentary. Want ik vond ja. Het wel leuk. Überhaupt ja, ik om wil, te ik wil jou natuurlijk dan ook even bedanken. Want jij doet natuurlijk ook mee met mijn commentary. Ja, zeker. En ik hoop dat we er beide wat aan hebben. Ik wil nog wel even zeggen dat ik jou het heel erg gun. Want ja, je bent gewoon een heel goed persoon. Voor de mensen die dat nog niet wisten. En ik hoop dat ze op jullie gaan, of jou gaan abonneren. En ja, zo wil ik even de commentary afsluiten. En dat gaan we gewoon samen doen met... ik tel af, 3, 2, 1 en zeggen we beide tjallas, ja?
Ja, wacht. Maar ik wil nog even iets zeggen. Oh, oké. Want ik denk... Ja, ik denk dat de meeste mensen van jouw kanaal, die kennen misschien jou wel. Maar, want ja, je staat al bij mij aan de rechterkant, weet je wel. Ja. Op mensen op wie ik kan bouwen. En natuurlijk, je kan ook altijd abonneren op Dennis Wees. Ik denk dat de meesten onderhand hem wel kennen. Maar alsnog, in ieder geval, we gaan die challenge. Gewoon doen. Zelf. Ik ga aftellen, jongen. Oké, okay. Okay, is goed, jongen. 3, 2, 1. Challenge. Challenge.